is bijna een scootjeswalhalla hier in Ljouwert. Wij hebben hier de loods van de Zinnekening. Waar wij altijd enthousiast met de scootjes bezig zijn. En waar wij rond te bieden om andere scootjes op te tuigen en uit te tuigen en voor de winterberging. En dan is hier Ljouwert die hoe het optuigen wordt. Daarachter in de hoeken, daar lijkt de Zinnekening, dat is ons eigen schipje. Onze eigen meesken, dat binnen degene met de reren truien aan. Het helpt me qua alle jaar, dus ik wil eerst een van u die de bemanning van Ljouwert aan het helpen is. Ja, dat is het unieke van dit stukje en het geluk dat wij hebben met deze loodje natuurlijk. Dat we machinaal een protte willen hebben en dat wij dit bieren kennen aan een zielerij. Die draaienblokjes, die twee roesten staan en die grutten. En in een van die blokjes zit ik nog zo'n trits, jongen. Wij maken de boel wel klaar voor het nieuwe seizoen. Dus wat houtwerken weer op en de mest en de zwudden en zo. En dan kunnen we zielen. Zonder ziel dat ik zo verrekt ermee. Wij hier bij Jan van Veen hebben we de boel hier in de loods liggen. En daar stiet het de hele winter mooi droeg. En dan kunnen we hier zien heftruck en alles kunnen we hier gebruiken en dan helpt er dus wat. En dan is het zo wel klaar. Machinaal, dan is het net zo volle werk. Maar Willem Zwara, de sensatie sowieso van 2018, al 2 eerste plaatsen, gaat hier brutaal de kampioen van verleden jaar voorbij. Leeuwarden plaatst de aanval op het smalle water, gegraven bij Grauw. De winter is ook wel eens even lekker, hoor. Dan heb ik wel een beetje rust. Maar het duurt al te krijgen wat te lang. Dus het speelt er nou op en dan zal volgende week eens los. Maar in wezen hoor ik net zo van trainen, maar het moet ook. Een beetje meer, maar wel een beetje trainen. Nee, IFK's is geen concurrenten. En de IFK-schippen die binnen als soort concurrent wijzen, vind ik het echt niet erg. Want wij hebben er zelf ook een protte willen aan om elkaar te helpen. En daar heb ik zelf ook een protte aardigheid aan. Ja, dus dat maakt het me niks uit. Ik zit net als concurrentie. Concurrentie heeft in een wedstrijd, maar dat hoeft je boeten de wedstrijd om net te wijzen. En ik bedoel, het is altijd dreig om spul van elkaar te krijgen, locaties te vinden. Waar dit mogelijk is, waar rondhouden opslagen worden en waar je de mogelijkheid hebt met schuren en het lakken. En dat je me qua dimensionaal wat me helpen kan. Ja, je moet het dimensionaal door de tijd hebben. Dus voor iedereen wat.